Net terug van vakantie. Waar ben je geweest? Ik ben in Turkije geweest, dus ja, het was 50 graden, tussen 45 en 50 graden. Dus ja. Ik ben gisteren teruggekomen, gisteravond thuis gevlogen en nu gelijk hierheen. Dus. En wat doet Danny van Loon als hij op vakantie is dan? Nou, je eerste week is uitrusten en veel slapen. En dan is het ook heel veel met de kinderen spelen, dus in het zwembad. Heb je nog inspiratie opgedaan voor nieuwe singles? Ja, ik heb natuurlijk het voorbedrijf en mensen willen graag dat ik daar iets mee ga doen. Dus daar zal misschien wel iets mee gedaan worden de komende tijden, ja. Heb je al iets in gedachten? Een beetje wel, ja. Weet je wel. Met een aantal mensen aan het kijken of iets kunnen schrijven wat die markt in beweegt. Zeg maar. Dus ja, het blijft wel een pop feestnummer. Zoals Zwoele Zomernachten en Zomer van ons 2. Dus het gaat wel een beetje pop Nederlandstalig worden, ja. Wanneer kunnen we het ongeveer verwachten? Het zal rond november worden, denk ik. November. Dat is nog net weg. Ja, mooi net op tijd voor de apres-ski en voor de feestweken. Hè? Dus ja. Ja, ik ben weer geboekt voor de feestweken Westendorf. Ik zal ook nog een week in januari er zijn in Westendorf. Ja, en er komt genoeg op me af op dit moment, dus leuk. De bedoeling is volgend jaar in oktober een eigen album uit te gaan brengen. Dus daar zijn we volop mee bezig. Omdat ik nu toch wel 12 nummers uitgebracht heb. En daar ga ik wel iets mee doen nu, ja.